Welkom in de nieuwe Boekencast, aflevering nummer 85 van het boek Less is More van Jason Hickel, of in de Nederlandse versie Minder is Meer. En Tom laat dat zien in de video. En ik heb de versie op Kindle. En dus we hebben een keer een boek weer gelezen wat we niet hebben gekregen van een uitgever, maar gewoon allebei zelf hebben gekocht. Jason Hickel is een economisch antropoloog. Het boek is van 2021. En ik moet wel zeggen, ik heb hem nu opnieuw gelezen, ik had hem eerder gelezen. En ik was toen best wel onder indruk van hoe fel die was. Zeker in de laatste andere boeken die ik had gelezen over. En nu ik hem weer lees, denk ik, oh nee, er zit toch wel heel veel realiteitszin in ondertussen. Maar goed, waarschijnlijk heb ik ondertussen veel meer over geleerd over dit onderwerp. Hij is een professor aan het Instituut for Environmental Science and Technology, oftewel de Universiteit van Barcelona. Een Engelsman. Het boek bestaat uit twee delen, maar voordat ik erin ga. Het boek gaat echt over dat we moeten leven met minder. Het verhaal begint heel erg uitgebreid over de ellende van meer, wat we altijd hebben gehad. Waar we nu al heel lang in zitten, meer van het kapitalisme. Maar dan heel erg vanuit de geschiedenis, heel erg vanuit een antropologische kant. Wat super interessant om te lezen, dat je een beetje begrijpt waar we vandaan komen en waar we nu in zijn. Ik moet zeggen dat ik daar zeker in het eerste deel best wel opnieuw van mezelf, dat ik het voor de tweede les door verrast was, hoeveel er eigenlijk in de geschiedenis zat. En ik ook van mezelf dacht, ja, eigenlijk snap ik dat veel mensen een hele grote hekel hebben aan rijke mensen. Als je dit soort dingen leest, denk je, ja, het kan niet anders dat je hier dit verafschuwt wat je in de geschiedenis is gebeurd. En nou ja, het is een boek wat in mijn optiek wel lekker wegleest. En waar je veel leert over wat is de ene kant en wat is de andere kant? Wat zijn de alternatieven? En wat is natuurlijk de toekomst? Dus mijn kort indruk. Wat is van jou, Tom? Ja, ik vond het een interessant boek om te lezen. En ik vond, ik zat nog even te kijken van was hij nou Engelsman of niet, maar ik heb even op Wikipedia gekeken. Ik kom uit Zuid-Afrika. Ja, uit Zuid-Afrika. Eswatini staat hier. Oh, ik weet niet, in ieder geval wat wij Swaziland denk ik noemen. Mm-hmm. En wat ik wel interessant vind is, Jason Hickel is, net zoals David Graeber, antropoloog. En wat ik toch wel interessant vind is dat je vanuit de, ik zou maar zeggen, buiten die economische wereld, zijn de boeken die wij waarschijnlijk op dit moment het meest interessant vinden, worden nou juist wellicht toch geschreven door de niet-economen. En dan ben je natuurlijk ook weer een beetje bij het thema van Kahneman, die de Nobelprijs krijgt terwijl die psycholoog is. Wat misschien juist die afstand tot iets heel relevant is om dingen helderder te zien. Ik vond het prettig om te lezen. Wat mij betreft is het een neo-marxist. En ik vond inderdaad ook dat zeker naarmate je verder in het boek gaat, komt, dat die steeds feller wordt eigenlijk. En ook steeds extremer. Ik ben er nog niet helemaal over uit of ik zal maar zeggen, constructief vind. Omdat je natuurlijk toch eigenlijk mensen mee wil krijgen. En hoe extremer je bent, hoe lastiger het wordt, omdat die groep dan steeds kleiner wordt. Maar wat ik wel heel interessant vind is, en ik denk dat dat dadelijk het ook over gaat, is dat als je natuurlijk het, en dat is niet alleen maar klimaatprobleem, maar als je in principe die grenzen van de groei bereikt, dat je of overal die planetaire grenzen overgaat, en dat is in principe natuurlijk waar het hier om gaat, hoe degrowth de wereld zal redden, ja, dat is natuurlijk een beetje tegen de economie, maar daar gaan we natuurlijk dadelijk heel uitgebreid over hebben. Ik was bij de Gaia-lezing georganiseerd door het wetenschap onderzoeksbureau van GroenLinks. En dit keer was dat een lezing van Kate Raver. En de keer ervoor was dat dus Jason Hickel. Tijdens de bijeenkomst mensen gesproken die ook Jason Hickel hadden gehoord. Die er ook sprak, zeg maar, over het ontgroeien. En het zit een enorm verschil, blijkbaar, hoe die twee mensen presenteren. En ik heb alleen de presentatie meegemaakt van Kate. Nou, wat Kate heel erg goed doet in haar verhaal, maar ook in beantwoorden van vragen, is inleven in mensen. Zij pakt je op jouw niveau, hè, er komen vragen, pak je op jouw niveau en gaat daarmee aan de slag. En,
En kijk dan uit. En Jason, dat was ook een beetje wat mijn eerste weerstand was van het boek. Toen ik voor de eerste keer las. Zit meer vanuit de hoogte, vanuit zijn eigen positie te vertellen hoe het moet en hoe het moet. En dat was ook een beetje, want ik heb in die tijd het boek gelezen van Catherine Trebek. The Economics of Arrival. En dat is eigenlijk een vergelijkbaar boek, maar dan ook wat milder, wat minder hard. En ik snap wel dat Jason het aan de ene kant hard stelt voor de duidelijkheid, maar het betekent tegelijkertijd dat je waarschijnlijk heel veel mensen gaat verliezen in het proces. En dat is zo jammer. En ik denk dat dat krachtiger is. Toevallig twee vrouwen, Catherine Trebek en Kate Raworth, die zijn daar beter toe in staat om mensen op hun niveau mee te nemen in dat proces. En je ziet het aan Kate, hoe zij met de donut-economie en allerlei initiatieven daar rondomheen heel veel communities op de wereld worden gestart. Doet het niet zelf, dat doet de community gewoon. En je ziet dat mensen dus met haar meegaan in die reis en het onderzoeken van wat zijn de kansen van dit model. En ik denk dat dat uiteindelijk meer bereikt dan zo'n agressief boek als dit. Nou ja, daarop door te gaan wat je net zei. Want dat was exact wat ik ook voelde toen ik voor de eerste keer las. Ik moet zeggen, toen ik de tweede keer las, had ik iets meer begrip. En dat komt denk ik ook een beetje door het boek, wat we hebben ook gelezen van Paul Schendeling. Er is leven naar de groei. Ook daar zie je dat het vooral gaat over hoe kunnen we voorbij de groei komen. Dus nou, hebben we de link ook gelegd gelijk. Het boek bestaat uit twee delen. Het eerste deel, More is Less. Ik had net even al verklapt. Het gaat vooral over de geschiedenis. Waar komen we vandaan? En deel 2, Less is More. Wat is waar we naartoe moeten? Volgens Jason. Deel 1 zijn dus, in beide delen zijn drie hoofdstukken. Deel 1, het eerste hoofdstuk is Capitalism, a Creation Story. Oftewel, dit gaat dus over het ontstaan van het kapitalisme. En we hebben het al vaker, denk ik, gezegd, maar we hebben het in ieder geval vaker gehoord, allebei waarschijnlijk al. Kapitalisme is niet de markt. Kapitalisme is geen handel. Dat is niet kapitalisme. Kapitalisme is gebouwd op oneindige groei. Op altijd willen groeien. En wat je dus ziet in dit hoofdstuk is dat je een soort geschiedenis, een uitgebreide geschiedenisles krijgt van een antropologist. En ja, hij is niet echt positief over de elite van de geschiedenis. Want telkens wat hij beschrijft opnieuw onderdrukt de elite het tussen quotes, gewone volk, het volk. En ja, wat ik al zei, als je dit zo leest, dan begrijp ik waarom mensen uiteindelijk de hooivork grijpen om die mensen aan de schandpaal, de guillotine of wat dan ook te jagen. Want ja, hoe kunnen nou enkele mensen zo rijk zijn geworden en zo machtig zijn geworden? Nou, dat leer je hier. Want wat hebben ze bijvoorbeeld gedaan? Grond die eigenlijk van iedereen was, van de commons, waar mensen op leefden. Het volk leefde op de commons. En nou, daar hadden ze een jacht, hadden ze een planten, een fruit en vruchten, wat ze daar vonden en plukten. En waar ze dingen ook verbouwden. En af en toe werkten voor de elite. Nee, zegt de elite, die grond is van ons. We omheinen het of we omcirkelen het of wat dan ook. We maken een afrastering. Jij wordt er vanaf gedreven. En en dan heb je dus geen eten meer plotseling. Dus in plaats van dat je op dat moment als het gewone volk de keuze hebt om bepaalde tijden te werken voor de adel, voor de welgestelden, is het nu de standaard. Want als je niet voor hen werkt, heb je geen geld, kun je geen spullen kopen, kun je dus niet eten. Dus dat is wat er bijvoorbeeld gebeurde. Nou ja, er is natuurlijk veel opstand geweest om die burger zegt, ja, wacht even, dit is onze grond. Dit laten we niet zomaar gebeuren. Maar telkens werd die opstand met harde hand echt verschrikkelijk onderuit gehaald. En wat ook opvallend was, want als je naar het kapitalisme kijkt en als je praat over de goede dingen, vooral Pinker was het volgens mij, die laat zien hoeveel vooruitgang we hebben geboekt in zijn TED-talk bijvoorbeeld. Maar in die tijd was er juist achteruitgang. Die welgestelden die waren zo slim bezig, het volk ging achteruit. En ze zeiden, ja, honger is eigenlijk het meest krachtige middel om mensen voor weinig tot niets te laten werken. Dat werd hardop in die tijd gezegd. Eerst op het land dus, maar later ook gewoon in fabrieken. Dus mensen gewoon in fabrieken, veel aanbod van mensen, laten uithongeren en gewoon zorgen dat ze voor heel weinig gaan werken in de fabriek. Hetzelfde gebeurde na de tijd ook overzees.
We gaan naar Zuid-Amerika bijvoorbeeld, met Spanje. We halen daar echt zo verschrikkelijk veel zilver uit de grond. We vermoorden mensen. En we zijn de witte Europeanen. We brengen ziekte, waardoor daarnaast nog een hele grote slachting onder mensen plaatsvindt. We verdwingen mensen om bijvoorbeeld katoen en suiker te verbouwen, ook in Afrika. Ze moesten gaan betalen voor belastingen voor dingen die eerst gewoon vrij beschikbaar was. Bijvoorbeeld in India met zout, die ze gewoon voorheen konden rapen. Nu moesten ze plotseling belasting betalen aan Engelsen. Er gingen handelen in mensen. Nou, dat hebben we allemaal, het hebben we allemaal eerder over gehad, onder andere met het boek van Graeber, hè, dus The Dawn of Everything. Maar telkens werden mensen uitgebuit voor economische groei en voor de welvaart van enkelen. En wat ik ook apart vond in het hoofdstuk, om te zien hoeveel vrije tijd eigenlijk die mensen hadden in die tijd, hoeveel ontspanning ze hadden naast hun werk. Hè. Dus een derde van hun tijd was gewoon ontspanning, feesten en genieten van het leven. Op een bepaald moment werd dat dus gewoon verboden. Mensen mochten niet meer ontspannen, mochten niet meer feesten. Als je dat wel deed, werd je opgehangen of vermoord of wat dan ook. En er werden dus gewoon 70.000 mensen vermoord omdat ze te veel vrije tijd hadden. Dat is niet meer over nadenken. En een van de sterke zinnen die ik hierin las was: het werk werd langzaam ontdaan van betekenis, plezier, talent en meesterschap. Ik moest denken aan het verschil tussen het Anglo-Amerikaanse en het Rijnlandse gedachtegoed. Daar zit namelijk dat meesterschap en betekenis enorm in. Een andere zin die ik een goede quote ik vond is: under capitalism, ik heb de Engelse versie gegeven voor duidelijkheid. Under capitalism, it's not enough to generate a steady profit. The goal is to reinvest that profit, to expand the production process and to generate yet more profit than the year before. Dat is de kern volgens Jason Hickel over kapitalisme. Voor mij was dat hoofdstuk 1. Ja, wat ik misschien nog wel belangrijk vind, omdat het hoofdstuk in het Nederlands heet kapitalisme een scheppingsverhaal. Dat wat hij in principe ook weer hetzelfde doet, net zoals David Graeber, is dat hij zegt van: laten we ons afvragen, hoe hebben wij het eigenlijk geleerd op school of op de universiteit? Nou, ik zeg dat nu even als historicus. En ik kan wel bevestigen wat jij ook net allemaal vertelt. Dat wij dus denken van: nou, dat waren die donkere middeleeuwen. En dan hadden we na de hand die industrialisatie nodig om via economische groei allemaal welvarender te worden. Nou, en dat verhaal, wat we allemaal geleerd hebben, dat haalt... Het is ook Jason Hickel, antropoloog. Haalt hij net zo onderuit als David Graeber dat ook onderuit haalt. Hij zegt: nee, maar dat klopt helemaal niet. En wat misschien nog wel interessant is, is omdat we in Nederland een belangrijke hoogleraar hebben, Tine de Moor. Die heeft veel onderzoek gedaan naar de commons, dus naar die gemeenschappelijke gronden. En wat in Nederland overigens met een mooi Nederlands woord de meent nog heet. Ik wist dat dus als historicus of als geschiedenisstudent ook helemaal niet. Dus je hebt eigenlijk dat beeld wat we allemaal hebben geleerd, dat klopt dus niet. Nou, je hebt wel meer van dat soort historische voorbeelden, waar je dan achteraf moet zeggen: ja, nee, maar waarom heb ik dat überhaupt zo geleerd? Wat ik een heel bekend voorbeeld vind is, bijvoorbeeld, ik heb geleerd op school dat die atoombom op Hiroshima heel belangrijk was, omdat dat de enige manier was om met de Japanners die oorlog te beëindigen. Nou, dat is dus gewoon helemaal niet zo. De Amerikanen hebben Hiroshima gebruikt om die atoombom te testen, omdat de Koude Oorlog eraan zat te komen. En wat nou belangrijk is, en ik denk dat dat wel een van de belangrijkste opgaven ook van het lezen is, jezelf elke keer weer opnieuw te challengen en te zeggen van: nou, lees ik dat boek om bevestigd te worden in mijn bestaande denkbeelden, of de manier waarop ik tot nu toe opgeleid ben, of wat ik tot nu toe aan vast omrande ideeën heb, of is nou juist lezen, of ook zo'n boek van Jason Hickel, er heel erg goed voor bedoeld om jezelf een spiegel voor te houden en te zeggen: hey, verrek, dat heb ik allemaal heel anders geleerd. En dan kom je er dus achter dat dus de middeleeuwen wat hij beschrijft, dat eigenlijk een tijd is geweest, of hij zegt hier op bladzijde 49 vanaf 1350, dat dus heel veel gemeenschappelijke gronden er waren, commons, waar mensen in coöperaties met elkaar allemaal voldoende te eten hadden, waar het eigenlijk om zelfvoorziening ging, niet om steeds meer, maar
Maar iedereen was tevreden. En omdat iedereen tevreden was en voldoende te eten hadden, waren er weinig hongersnoden. Levensverwachting was naar verhouding hoog. En de rest van de tijd werd er gefeest. Daar komen overigens al die feestdagen vandaan. Heel veel religieuze feestdagen ook. En dat zie je bijvoorbeeld ook wel terugkomen. En dan wat hij natuurlijk sterk doet is dat hij toch weer met nieuwe data, David Graeber deed dat net zo, zegt van ja, die gemiddelde levensverwachting, die daalde overigens van 43 in de 16e eeuw naar amper 30 jaar in de 18e eeuw. Dus precies met data zegt hij precies het tegenovergestelde van wat we hebben geleerd, dat door die industrialisatie die levensverwachting in principe steeg. En dat vind ik wel heel knap, maar is ook wel weer iets waarvan ik denk van nou, het is toch wel eigenlijk erg gek dat we, zelfs als je dit soort dingen bestudeert, is dat dan een soort brainwashing? Is dat, leren wij eigenlijk dingen die niet helemaal kloppen? Of, en er zijn nog 100 andere voorbeelden, hè? Politionele acties in Indonesië, wat natuurlijk nu een heel groot thema is. Alleen dit is wel weer zo'n typisch voorbeeld van ik zeg van ja, misschien zouden we toch af en toe wel onze eigen denkbeelden toch in de spiegel moeten houden en zeggen, ja, klopt dat eigenlijk wat ik daar op school geleerd heb? Even dit doen. Eens, dat is iets wat ik ook constateer. Er zijn zoveel dingen uit het verleden die ik altijd denk aan zeg maar, de discussies rondom Zwarte Piet. En ik kijk dan zelf vaak naar het verleden, als je denkt, wij vinden nu een soort cultuur, dus dat hoort erbij, dus we kunnen niet zonder. En we denken niet aan de mensen die dit eventueel voor wie dit belastend is. En ze zeggen, ja, dit is normaal. Iedereen, dit is al heel lang zo. Maar het was ook heel lang normaal dat we slaven hadden. Ja. Nu vinden we dat ook vreemd. Weet je, dat je denkt dat we iemand in ons bezit kunnen hebben. Maar in die tijd was het voor iedereen, en ook voor de kinderen, want nu worden we dan geschermd, hè, voor de kinderen is het normaal. Maar toen was voor die kinderen ook normaal dat er een slaaf was die in de huishouding ook nog, zeg maar, heel bewust zorg hadden voor die kinderen. Want hun ouders die waren met andere dingen bezig. Maar goed, hoofdstuk 2, ik weet niet hoe het in het Nederlands is, maar de Engelse titel is Rise of the Juggernaut. Wat is de Nederlandse titel? De opkomst van de Moloch. De Moloch. Want ik heb Juggernaut even opgezocht. Dus literal or metaphorical force regarded as merciless, destructive and unstoppable. Dus ja, Moloch, dat klinkt dan ongeveer wel, klopt wel. In dit hoofdstuk legt Hickel uit dat dus het privaat gedrag, dus het gedrag van die rijke mensen, hoe zij die meent hebben omheind, hoe ze slaaf hebben verhandeld, hoe ze mensen hebben uitgebuit, zich overzet naar een publieke obsessie. Niet per se dat de publieke instanties slaven gingen hebben, maar hoe dus de focus op die groei, die later dus normaal werd voor die industriële, die welgestelde mensen, dat werd vertaald naar ook focus op groei in de publieke omgeving. En hij beschrijft een aantal publieke organisaties, zoals bijvoorbeeld de OECD. Die is opgericht in 1976, gaat mijn hoofd even. Een focus hebben op economische groei. Niet, er zit geen motivatie achter die groei. Het enige wat ze is dus de economische groei. Punt. En als je dat zegt, dan betekent dus dat je altijd moet groeien. Er is geen andere motivatie. Het is niet zo van economische groei totdat we de armoede uit de wereld hebben. Nee, forever and altijd. En wat hij ook laat zien is dat BNP is een getal laat zien wat de welvaart niet meet, maar vooral de welvaart van het kapitalisme meet. Dus niet de welvaart van mensen, maar de welvaart van het kapitalisme meet. Want alles is ondertussen gekoppeld aan BNP, oftewel het GDP. En als dus de groei daalt van dat getal, dan klapt het systeem in, legt hij uit. Dus alle systemen zijn op gebaseerd, de overheid kan dan dingen niet betalen, kan de schulden, moet de rente, dus het zit allemaal aan elkaar gekoppeld. En dus als het dus daalt, dan klapt echt de bende echt enorm in. En dat betekent dus op alle fronten dat wij als kapitalistisch organisatie, mensen, volkeren, zijn verslaafd aan groei. En niet zoals in de middeleeuwen dat we de spullen
gebruikt als dat we het nodig hadden. We willen telkens meer. Het moet altijd weer meer zijn. Niet alleen industrieel, maar ook wij als mens op dit moment. Zeker in het Westen. En aan alle kanten groeien we ook buiten de natuurlijke grenzen van de planeet. De verhouding tussen natuurlijke materialen en de materiaal door de mensheid gemaakt is al 1,2. Dus alles wat de planeet is, is nu al meer door de mens gemaakt dan door de natuur. En Jan-Willem de Graaf die zegt dat bijvoorbeeld. Wij zijn in gevecht met de natuur. Om een voorbeeldje te geven, hij legt dat heel mooi uit. Als je een ijzerdeeltje hebt, dat kan in een organisme zitten. Steen of wat dan ook, maakt niet uit. Of in bijvoorbeeld een brug. Maar datzelfde ijzerdeeltje kan niet in twee dingen tegelijk zitten. Want we hebben een beperkt aantal ijzerdeeltjes op de planeet. Dus wij zijn in strijd met de natuur. Want als we meer bruggen willen bouwen, moeten dus meer ijzerdeeltjes uit die organismen halen. Dus we breken de planeet af, omdat we moeten blijven groeien. Dus voor de economische groei daarnaast hebben we ook nog heel veel energie nodig. En ondanks de toename van alternatieve energie, zonnepanelen, windenergie, dat is allemaal hartstikke fantastisch. Van de week is Solarge heeft in Nederland hun eerste fabriek geopend, waar ze gerecyclede, volledig gerecycledbare zonnepanelen produceren. Dat is fantastisch. Maar, en daar hebben we het al eerder over gehad, over het J-Fond-paradox. Maar omdat we dus steeds meer energie verbruiken, stijgt ook nog steeds onze fossiele brandstofafname. Het is niet alleen maar het feit dat we iets geweldigs maken, iets wat technologisch wat problemen oplost. Onze behoefte om te groeien zorgt ervoor dat we steeds meer grondstoffen nodig hebben. En die is eindig. En dus als we efficiënter worden, is dat fantastisch, maar we verbruiken daarna gewoon steeds meer. En dat startte overigens al in de 18e eeuw, toen we de smeltovens voor ijzer efficiënter gingen maken. Het was niet zo dat we dan minder tijd die over... Nee, we hadden dus die tijd die over hadden we toch. Dus we gingen gewoon alleen maar meer materiaal produceren. In het laatste deel van het hoofdstuk laat hij zien dat we in het Westen nog steeds het zuidelijk halfrond uitbuiten, op allerlei fronten. Want we gebruiken nog steeds hun grondstoffen van hun toekomst. He, dus als in alle materialen die nu in batterijen, in auto's, elektrisch ding, dat komt echt enorm van die producten komen van het zuidelijk halfrond en worden gedolven door mensen, kinderen, onder erbarmelijke omstandigheden. En dat doen wij omdat wij in het Westen in bijvoorbeeld elektrische auto moeten rijden, vinden we zelf. Hoofdstuk 2 was dat voor mij. Maar wat ik nog wel interessant vind is, want iedereen kent dat citaat, dat in een wereld die eindig is, hè, dat kan biodiversiteit zijn of grondstoffen of wat dan ook, kun je eigenlijk geen oneindig groeiend model hebben. Hè? En dan is altijd de quote, dan moet je econoom zijn als je daar wel in gelooft. En dat legt hij natuurlijk heel goed uit. Dus hij laat dat aan de hand van een hele hoop voorbeelden zien. Maar je zou natuurlijk in principe ook gewoon kunnen zeggen, je zou gewoon bepaalde berekeningen kunnen doen. En dan kun je gewoon, dat zie je bijvoorbeeld met de wereldbevolking ook, als daar per persoon gewoon hetzelfde verbruikt wordt. En die bevolking die wordt 2 keer zo groot over zoveel jaren. En dat laat hij elke keer weer opnieuw berekenen. Bijvoorbeeld. Op een gegeven moment is het gewoon op. Het is gewoon op. En wat natuurlijk tegenwoordig ook vaak komt, is dat als je bijvoorbeeld naar een aantal mobiele telefoons kijkt, of naar zonnepanelen of wat dan ook, die grondstoffen die je nodig hebt, en dat laat hij ook aan een hele hoop voorbeelden zien, daar moet je ongelooflijke hoeveelheden mijnbouw voor plegen om überhaupt, ik zou maar zeggen, de hele wereld elektrisch te laten rijden. En dat is eigenlijk in principe dan de overgang om te zeggen, we moeten op een gegeven moment gewoon daar die groeicurve moeten we proberen te stoppen en af te buigen. Omdat wat je op dit moment elke keer hebt, is dat eigenlijk alles wat met die grenzen van de planeet te maken heeft, eigenlijk niet op te lossen valt, omdat elke keer met die groei, met die economische groei, ja, eigenlijk is het dweilen met de kraan open, zou je in het Nederlands zeggen. Je moet eerst eens die kraan dichtdraaien en zorgen dat we niet meer groeien. Wat ik overigens nog wel interessant vind, is dat vroeger altijd werd gezegd van ja, nee, maar als nou die ontwikkelingsland tussen aanhalingstekens sneller en welvarender willen worden, dan moeten ze die bevolkingsgroei onder controle krijgen. Dat was het argument vanuit het Westen.
En datzelfde argument geldt eigenlijk voor ons met de huidige problemen. Des te meer als wij willen dat we onze problemen onder controle krijgen, dan zouden we onze groei juist moeten afbuigen, moeten zorgen dat we niet meer groeien. En dat is de overgang naar het tweede gedeelte van het boek. Ja, nog even hoofdstuk 3. Wat hij nog verder zegt is, hè, dus, want dit hoofdstuk gaat dus over, kan de technologie ons redden? Dat is waar het hoofdstuk over gaat. Er zijn heel veel mensen die geloven in de technologie als redding voor de problematiek waar we in zitten. En dus dat we technologie hebben waarmee onze materialen eindeloos beschikbaar zijn. En een van de dingen is bijvoorbeeld dat je straks een accu krijgt op zout die oneindig lang meegaat. Hè? Dus ik kan zacht overdag gebruiken, opladen, 's nachts ontladen, oneindig gebruik van zo'n accu. Maar dat betekent uiteindelijk dat we dus niet worden geremd in ons energieverbruik en dat we dus eigenlijk steeds meer materialen nodig hebben op andere vlakken. In Parijs wordt dus zeg maar, die 1,5 graad opwarming als grens aangehouden. Maar die 1,5 graad heeft al hele ernstige gevolgen. Over de verandering van waar de mens het planeet kan leven. En dat gaan we de komende paar jaar steeds meer zien rondom de Middellandse Zee. Landen die straks geen vers water, drinkwater meer hebben. We zien al de extremen van het weer wat steeds erger. Maar wat nog steeds meer is, we gaan steeds meer mensen zien die door het klimaat moeten vertrekken uit hun woongebied. En dus die zwervend worden, nomaden worden door het klimaat. En dat zal vooral op het zuidelijk halfrond zijn, veroorzaakt door de westerse landen. Dus wat dat betreft ook heel bijzonder dat we ze niet willen toelaten in ons land, want ja, wij willen er niks mee te maken hebben, al hebben we het zelf veroorzaakt. Ja, eigenlijk is dat idee dat de technologie het probleem zou kunnen oplossen, is eigenlijk een afleidingsmanoeuvre. En ik vind eigenlijk dat je het op de makkelijkste manier kunt uitleggen, is ook al zou je dat klimaat onder controle krijgen, dan heb je nog zoveel andere planetaire grenzen waar je rekening mee moet houden, grondstoffen, biodiversiteit, schoon water, et cetera, dat je altijd een probleem hebt. Dus, even los van het feit dat je dus heel veel silicium nodig hebt en allerlei andere dingen voor die batterijen, en dat je dan ongelooflijke hoeveelheden mijnbouw moet plegen, wat hij allemaal netjes uitlegt. Alleen, ook al zou je dat energieprobleem oplossen, heb je nog steeds, ik weet niet hoeveel planetaire thema's het waren, die op een gegeven moment samengevoegd of het 6 of 8 waren. Maar dan heb je nog steeds 7 andere problemen. Dus we zijn heel erg gefocust op die CO2-reductie, het Parijse Klimaatakkoord, maar we hebben net zo'n groot biodiversiteitsprobleem. En het grappige is dat hij in principe daarmee eigenlijk ook in de inleiding begint. Dat hij zegt als kind zitten er heel veel, iedereen kent dat voorbeeld ook, hè, want er zijn van die grappige plaatjes, dat er vroeger heel veel vliegen op de ruit zaten, als je met de auto op stap was. Maar je merkt dat tegenwoordig ook gewoon in elke stad, als je s'avonds het raam openzet en je hebt het licht aan. Vroeger zat het hele plafond vol met insecten, dat is dus niet meer zo. Hè, dus ik denk dat het heel belangrijk is dat we eigenlijk ook een beetje wegkomen van alleen maar focus op energie of klimaatthema, naar we hebben veel meer problemen dan alleen maar klimaat. Had het er gisteren nog over, we liepen door het bos en op weg naar het bos waren dus stukken gras, wat nu in Nederland steeds hoger gelaten, hè, waardoor de biodiversiteit weer wordt gestimuleerd. En ja, voor een deel van de mensen ziet dat er heel rommelig uit. En zeg maar, waarom komen ze dan niet gewoon planten neerzetten of wat dan ook? Dat is dus een typische gedachte, dat wij dus de natuur moeten beheersen om er iets fatsoenlijks van te maken, terwijl de natuur van zichzelf al fatsoenlijk is. Dus waarom zouden we het willen beheersen, zeg maar? Oké, de laatste interessante vraag uit dat hoofdstuk, wat de inleiding is naar hoofdstuk 2, is, wat als we niet proberen om de groei los te koppelen van de grondstof-energieverbruik, want dat is wat nu wordt gezegd vanuit het technologische aspect, en zolang we dus de groei kunnen loskoppelen van de grondstof-energieverbruik, dan komt alles goed, maar de eigenlijke vraag is, hoe kunnen we de menselijke ontwikkeling loskoppelen van het GDP of het BNP? Dat is de vraag waar het om draait. Hoe kunnen we die twee van elkaar loskoppelen, de menselijke ontwikkeling van de behoefte om te groeien? Dus deel 2 is less is more. Nou, nu krijgen we natuurlijk een mooi plaatje over, een beeld van hem over waar we naartoe zouden moeten. Trap jij maar eens af met Secrets of a Good Life.
Ja, nou precies wat jij zegt, hè. De vraag is in principe kun je die boel ontkoppelen? En is het überhaupt zo, wat hij dus in het eerste gedeelte beschrijft, eigenlijk een fabel, dat we economische groei nodig hebben om ons welzijn te verhogen? Dat is dus niet zo, dat is precies het tegenovergestelde. En dat legt hij eigenlijk relatief goed uit. Maar ja, we kennen het ook uit de bespreking van het boek van, moest ik overigens heel vaak aan denken. Piketty, wat we besproken hebben, dat bijvoorbeeld heel veel correleert met ongelijkheid. En dat je dus een hele hoop landen op de wereld hebt, en hij refereert er ook aan, op bladzijde 156 bijvoorbeeld, dat er heel veel landen zijn die een veel hoger welzijnsniveau hebben of levensverwachting. Bijvoorbeeld, hij neemt dan vooral Amerika als ander uitgangspunt, dat uit het boek van Piketty, ik ben even de andere naam, ben ik even kwijt. Spirit Level heet het boek. Waar je in principe ziet, Costa Rica is zo'n klassiek voorbeeld. Waar je ziet dat je met een veel lager gemiddeld inkomen per capita een even hoog welzijnsniveau kunt hebben, of zelfs een hoger welzijnsniveau. En het meest irritante vonden Amerikanen altijd dat bijvoorbeeld Cuba, met natuurlijk een fractie van hun economisch. GDP, met basisvoorzieningen zoals gezondheidszorg en polyklinieken, een hele fatsoenlijke levensverwachting voor elkaar kreeg. Maar er zijn nog veel en veel voorbeelden. En daaruit leidt hij af en zegt van nou, als we nou dat welzijn en die levensverwachting bijvoorbeeld even als uitgangspunt nemen, dan kun je dus met de helft van de GDP zou je exact hetzelfde kunnen bereiken, alleen je moet het geld dan anders investeren. En dan zou je dus, ben je toch bij dat ongelijkheidsvraagstuk weer, dan zou je dus daar waar heel veel geld wordt uitgegeven, maar het niks oplevert. Eigenlijk is het afnemende grens. Hoe heet dat? Grens kosten niet, maar ook benefits. Zou je dat dus anders moeten verdelen via de overheid? En dat is natuurlijk een klassieke voorbeeld. En al het kosten voor gezondheidszorg in de Verenigde Staten. Waar weliswaar per persoon heel veel uitgegeven wordt, maar niet aan basisvoorziening. Ja, en datzelfde heb je natuurlijk voor allerlei andere thema's ook. Dus hij zegt van nou, als je dat nou allemaal bij elkaar op zou tellen en het anders zou verdelen, dan zou je in principe met veel minder GDP per persoon hetzelfde welzijnsniveau kunnen bereiken. En daarmee geeft hij eigenlijk aan dat je eigenlijk ook zou kunnen krimpen. Dat is eigenlijk de these die hij hier opstelt. En het verrassende is dan, dus ik vond het vrij verrassend, is dat het bedrag, dat inkomen, dat ligt dan $10.000. Ik kan me niet voorstellen dat veel mensen in Nederland zich kunnen voorstellen om te leven van $10.000 op jaarbasis. Maar goed, dan is natuurlijk de samenleving ook anders ingericht, daar gaat het niet om, maar dat is wel wat mogelijk is. En hij noemt, want jij noemt over het gezondheidszorgsysteem, de andere kant is bijvoorbeeld scholing. Want hij noemt bijvoorbeeld Costa Rica, Finland, Estonië, maar ook Belarus. Landen als Estonië en Belarus, waar wij het zelfs in het West-Europa niet van verwachten, dat zij een hoger scholingsresultaat boeken met een veel lagere investering. En wat hij ook zegt, en dat was ook in het verhaal van meritocratie. Het gaat niet zozeer over het inkomen zelf, maar vooral over de verdeling in het land van het inkomen of van het vermogen, waardoor mensen gelukkiger worden of niet. Ja, ik denk dat de mensen die dat interessant vinden en onze andere podcastaflevering over ongelijkheid, Spirit Level heet het boek, niet gelezen hebben, daar verwijst hij eigenlijk naar. Want hij noemt bijvoorbeeld hier Spanje met een levensverwachting van 83,5 jaar. En dat hele boek gaat eigenlijk over ongelijkheid. En dat eigenlijk alles beter zou worden. Dat zijn al die welzijnsindicatoren. Al die welzijnsindicatoren worden beter als de ongelijkheid afneemt, of anders geformuleerd als de gelijkheid toeneemt. Dus ja, eigenlijk valt daar weinig tegen in te brengen, omdat je juist vanuit de Nederlandse situatie dat ook allemaal heel goed weet. Dat je met openbaar onderwijs heel fatsoenlijk iedereen kunt opleiden en dat je daar helemaal geen extreme privé-universiteiten voor nodig hebt, zoals Amerika, waar dan, ik zal maar zeggen, misschien wel een paar in de top een paar hele intelligente mensen op hele intelligente universiteiten zitten. Maar als je gewoon dan weer gemiddeld kijkt,
met veel minder, met veel meer geld er uiteindelijk veel minder output is. Oké, hoofdstuk 5, dat is het tweede hoofdstuk in deel 2. Pathways to a post-capitalist world. Oftewel, wat is de weg naar deze wereld voorbij de groei, postgroei, zoals Paul dat noemt? En hij zegt als opening in het boek: Once we understand that we can flourish without growth, our horizons suddenly open up. Ik vind het een fantastische quote. Als je snapt dat het niet gaat over groei om te bloeien als mensheid, dan zie je in één keer een hele andere horizon. Dan zie je hele andere waarheden. En in dit hoofdstuk noemt hij zes of vijf stappen om te laten zien waar we kunnen beginnen. En dit boek gaat dus over welzijn, of dit hoofdstuk gaat dus over welzijn en niet over constante groei. Maar met name in het Westen moeten we aanzienlijk minder energie en materialen verbruiken. Dat is superduidelijk. Stap 1 is stoppen met vroegtijdige veroudering van producten. En dat hebben we ook in het boek van Paul Schelling al over gesproken. De grootste producenten, denk aan Apple bijvoorbeeld, Samsung, die houden de innovatie juist tegen. We denken dat het heel innovatieve bedrijven zijn, maar ze houden eigenlijk innovatie enorm tegen, omdat ze telkens een klein beetje willen veranderen in een volgend product, zodat ze nog meer van die producten kunnen blijven verkopen. Dat is waarom innovatie eigenlijk niet ontstaat bij die bedrijven. Dus de innovatie komt van kleine bedrijven die echt iets verbazends, iets baanbrekends nieuws komt. Doordat de producten langer te gebruiken, komt er veel waardevol talent beschikbaar. Want als je niet die mensen zoals bij Google of Apple of Samsung bezig laat zijn met dit soort kleine aanpassingen en op data corrigeren, net als bij Booking, dat zoveel geleerde mensen bezig zijn met een knopje, of het nou blauw of groen of oranje, dat dat dan meer omzet oplevert. Dan heb je dus in één keer mensen, talent beschikbaar om na te denken over hoe kunnen we nou werkelijk innoveren in een wereld die iedereen ten goede komt. En daarna zegt hij het verlengen van de garantietermijn en de recht op reparatie. Nou, het laatste stuk is nu in Europa. Dat is een van de regels die nu wordt doorgevoerd en die komt eraan dus. Dat helpt ook. Hè? Dus als wasmachines en telefoons bijvoorbeeld 4 keer langer meegaan, dan verbruiken we dus 75% minder materialen. Hoe ingewikkeld is het? Het is niet een telefoon dat hij na 2 jaar wordt weggegooid omdat de batterij niet snel genoeg oplaadt of de software niet meer doet. Maar gewoon een telefoon dat gewoon 8 jaar gewoon doet. En als het scherm stuk is, even repareert. Vodafone heeft er nu reclame mee dat je een scherm makkelijk repareert. Dat is de stap. Stap 2. Stop met adverteren. Ja, ik vind het grappig is dat hier die Edward Bernays genoemd wordt, waarvan ik zei dat boek moeten we ook eens een keer bespreken. Dus de neef van Sigmund Freud. Ja, waar het in principe om natuurlijk reclame gaat, hè, dat je allemaal permanent, ja, dat je daar eigenlijk nauwelijks aan kunt onttrekken. Nou, je merkt dat wel als je bijvoorbeeld veel door de stad loopt, dan heb je altijd het idee dat je toch weer wat moet kopen, hè, omdat je met heel veel geconfronteerd wordt. Loop je niet door de stad, is die prikkel daar helemaal niet. Nou, dat kent iedereen wel. Het sterke overigens aan dit hoofdstuk vind ik dat hij juist wel de mensen aan het ophalen is. Dus in tegenstelling tot een hoop andere dingen waar hij heel erg vanuit de academische toren weliswaar heel overtuigend is, maar ja, je moet de mensen wel bereiken. En net dat gedeelte wat jij besprak over die geplande veroudering. Misschien dat het toch wel zinvol is om dat ook nog even te noemen. Iedereen kent dat voorbeeld wellicht wel van die gloeilamp, die oorspronkelijk heel lang het deed. En waar de industrie toen heeft gezegd van weet je wat, dat duurt allemaal, die gloeilamp is veel te goed. Die gaat niet kapot. En de voorbeelden die hij daar noemde in dat hoofdstuk wat jij net noemde, is dat bewust dingen zo gemaakt worden. Bijvoorbeeld hij noemt hier vooral koelkasten en dat soort dingen, white goods. Dat in principe die koelkast helemaal niet kapot is, maar dat er ergens een of andere kleine sensor in zit of een klein onderdeeltje. Dat gaat kapot en dan kun je je hele koelkast weggooien, omdat dat apparaat zo gemaakt is dat je hem helemaal niet meer uit elkaar kunt schroeven. En ik denk dat daar juist wel een enorme kans ligt om mensen achter je te krijgen, omdat iedereen daar gigantisch van baalt. Ten eerste baal je ervan dat er door een heel klein onderdeeltje dat jij die dure aanschaffing bij het vuilnis kunt zetten. Maar iedereen begrijpt ook wel dat dat nou gewoon echt volksverlakkerij is. En dat dat nou heel destructief is. Omdat het bewust worden de dingen slecht gemaakt. Dus dat vond ik in principe heel, heel, heel erg sterk.
in hoeverre je dan op een gegeven moment kunt verbieden dat mensen geen reclame maken. Je ziet het natuurlijk nu wel al een beetje komen. Dat bijvoorbeeld, ik weet niet of het Zwolle was, of dat steden nu beginnen en zeggen van nou, die bushaltes die we hebben, je mag niet meer voor fossiele energie en je mag niet meer zus en je mag niet meer zo. Alleen de vraag is natuurlijk op een gegeven moment ook van ja, hoe makkelijk is dat door te voeren? Ik denk wel dat het voor bepaalde productcategorieën kan. Alleen. Grenoble in Frankrijk. Stad is vrij van publieke reclame. Oké, nou dat vind ik zelf fantastisch, want ik denk van ja, eigenlijk het is ook vervuiling als je door zo'n stad loopt en alles blinkt en tegenwoordig zijn het ook allemaal screens geworden, et cetera. Oh, Maar energieverbruik, echt ja, gigantisch, vergis je ja, niet. ja. Dus ik bedoel, als dit functioneert en er zijn meer steden die dit inderdaad besluiten, zou dat natuurlijk ook weer een soort tipping point kunnen zijn. Grenoble, ik kende het voorbeeld overigens niet, fantastisch. Alleen dit zijn denk ik precies de dingen die de burgers verwachten. Stap 3. Dit is denk ik voor veel burgers op dit moment nog een wat lastiger iets. Heeft te maken natuurlijk met hoe we inzitten, hoe we zijn opgegroeid. Maar ik hoop dat hier een kentering komt. Veranderen van bezit naar gebruik. Nou, ik vind het hangt er even vanaf wat je neemt. Dus bijvoorbeeld hier in dit hoofdstuk staat gratis openbaar vervoer. Hebben we het ook over gehad, Luxemburg, Estland, et cetera. Dat is nou juist, denk ik, je hebt natuurlijk heel veel van, ja, je gaat de gasmaaier met je buren delen en zo, ja. Alleen ik denk dat als we nou zeggen, we willen stappen zetten en snelle stappen zetten, dan denk ik dat in steden met het gemeentelijk openbaar vervoer dat gratis te maken, Luxemburg als voorbeeld, ja, dat zet natuurlijk echt zoden aan de dijk, omdat openbaar vervoer gewoon echt een van de grote brokken is. Die veel energie kost. En als natuurlijk dan iedereen op een gegeven moment met het openbaar vervoer zou gaan, heb je gigantisch veel ruimte in je stad. En dan kun je al die parkeerplaatsen weghalen en overal weer bomen planten en kinderen die buiten spelen, et cetera. Ja, dan ga je echt impact maken. Dus ik vind dit ook wel weer iets wat heel goed is. Want dan krijg je toch ook een combinatie openbaar vervoer. Als het veiliger wordt, kun je makkelijker fietsen, et cetera, et cetera. En daar is natuurlijk al veel gaande met Barcelona en Milaan en Parijs, waar je Duitsland. dan. Ja, et cetera. Dus ik Ja, denk ze dat het hebben ook niet, een hebben geen goed gratis fiets, voorbeeld maar is. hebben dus nu een proef vorig jaar hebben gedaan met een ticket voor 3 maanden. Dus 59 uit mijn hoofd. En nu is een Europa. maandticket volgens mij iets uit mijn hoofd van €47. Een maand alle regionaal openbaar vervoer kun je in elke voor €47. Dat zijn gigantische stappen. Veel discussie over geweest, natuurlijk ook in Duitsland, het parlement. Maar dat zijn voorbeelden waar ik ook denk dat we als Nederland ook iets mee mogen gaan doen. Want we lopen dat gebied zo achter, wat mij betreft. Stap 4, stop voedselverspilling. Nou ja, ik denk dat het niet ingewikkeld is, maar je wel schrikt. Bijna de helft van al het voedsel op dit moment dat we verbouwen, wordt gewoon verspild, wordt weggegooid. En dat is gigantisch. Hè? En dat heeft te maken met wat we thuis doen. Dat is één, maar veel belangrijker nog, wat gebeurt er bij winkels, wat er gebeurt bij restaurants. En het grootverbruik, daar zit gewoon de winst om daar wat aan te doen. Nee, meer hoeft niet. Stap 5. Ja, wat ik misschien ook wel toch wel weer Oké, belangrijk vind ja. is, hij noemt hier dit zijn korte hoofdstukken. Wat mij betreft had dit nou juist langer gekund. Want hij komt elke keer met voorbeelden die succesvol zijn. Dus bij dat voedselverspilling, dat kennen de mensen ook wel. Dat hing ook, je had bijvoorbeeld die komkommer en dat soort dingen. Maar Frankrijk en Italië hebben gezegd, die hebben gewoon een wet aangenomen. Supermarkten moeten die niet verkochte producten aan liefdadigheidsinstellingen geven. Heel simpel door te voeren. Leidt ook helemaal niemand onder, profiteert iedereen alleen maar van. Dus wat weerhoudt ons, ook bijvoorbeeld Nederland, hoe kan dat nou dat als in Frankrijk en Italië dat hebben gedaan, dat er niet dat ook een wetsvoorstel in de Tweede Kamer ingediend wordt, zegt jongens, Frankrijk en Italië hebben dat gedaan, wij doen dat ook. Ahold, et cetera, breng ook maar langs bij het bejaardentehuis of het leger des heils of weet ik veel wat allemaal. Waarom is dit zo moeilijk? Ik bedoel, met z'n allen biodiversiteit oplossen. Of het Parijse klimaatakkoord, dat zijn echt immens moeilijke dingen. Maar supermarkten verplichten de boel niet weg te gooien. Hoe moeilijk kan het zijn? En dat vind ik heel praktisch en heel sterk aan deze 5 of 6 dingen die hij doet. Ik kan wel iets, denk ik, verhelderen over waarom het ingewikkeld is. Ahold hebben een fantastisch greenwashing bedacht.
Dus ze hebben nu de kromkrommen, en weet ik dan wat. De kromkrommen is over een apart product. Maar in ieder geval de tweedehands. Nee, het is niet tweedehands. De producten die dus niet meer goed verkoopbaar zijn, omdat er een plekje of wat dan op zit, die kun je niet tegen een lager tarief in de winkel kopen. Hè? Dus dat is het plan. Het heeft een naam, ben even de naam kwijt. Bij de Keurendienst van Waarde is dat onderzocht, hoe dat precies zit. Die producten die worden helemaal niet weggegooid op dit moment. Dat is wel het gevoel wat je als consument krijgt. Nee, die producten werden op dit moment gewoon als een B-product aan andere leveranciers verkocht door die verbouwers, door die tuinders. En dus nu verkopen die tuinders nog steeds tegen hetzelfde tarief aan die supermarkt. Maar wat doet de supermarkt? Die verkopen met meer marge dan waar het oorspronkelijk werd voor verkocht aan de consument. De consument wordt in dit geval dus gewoon eigenlijk misleid. Ik wou een ander woord zeggen, maar misleid. En dus je hebt dus de dure producten en dan iets minder dure producten, die hun op een veel lager niveau zijn ingekocht, omdat er dus iets aan ontbrak. En dat hele feit over het feit dat dat dus niet helemaal goed was, is oorspronkelijk door hun veroorzaakt. Zij leggen de eisen neer hoe zo'n product exact er moet uitzien. Heeft niet die tuinder bedacht. Maar Dus. als het verkocht wordt, zou het wel betekenen dat je in totaal minder van die Nee, A-producten nodig hebt, hè? want die B-producten die gaan nu gewoon naar iemand die tomatenpuree maakt. Ik zeg maar wat. Hè. Dat Ah, oké, okay, goed. wordt niet weggegooid. Dat is gewoon onzin. Oké, okay, goed. Dus zou een van de redenen kunnen zijn waarom het in Nederland niet wordt ingevoerd. Omdat zo'n partij als Albert Heijn redelijk veel macht heeft en met bekende mensen praat. Nou, laten we geen naam noemen. Stap 5. Afschalen van ecologisch verwoestende industrieën. Nou, ik denk dat we daar heel veel over gesproken hebben, want we hebben dat boek van T.C. Oosten besproken over de KLM. Dat zijn eigenlijk ook laaghangend fruit, hè? Dus privévliegtuigen verbieden, korte afstandsvluchten, et cetera. Iedereen zit er eigenlijk op te wachten. Niemand begrijpt dat je van Amsterdam naar Maastricht kunt vliegen of van Amsterdam naar Brussel. Ja, en dan kom je natuurlijk in principe weer bij het thema wat jij net ook zegt. Het heeft met lobbyen te maken. Alleen als in het algemeen belang van iedereen het niet kan dat we van Amsterdam naar Brussel vliegen. En de overheid ook nog eigenaar is van Schiphol en indirect ook eigenaar is van KLM. Dan zou ook dat niet heel erg moeilijk moeten zijn. Je zou het zeggen. Want een ander ding wat hij noemt is bijvoorbeeld de zuivel- en vleesindustrie in naam veranderen. Dat is het eerste waar hij begint in deze stap. Dat is al wel een stuk lastiger. Ja, dat is echt wel veel en veel complexer. Dus Precies. Ik denk dat de conclusie juist van dit gedeelte van het boek is. Er is heel veel laaghangend fruit. Laten we eerst eens dat laaghangend fruit plukken. Waar je overigens ook processen mee op gang krijgt. En 80% van de Nederlanders, of maakt niet uit welk land, maar 80% van de bevolking voor is. En daarmee krijg je draagvlak. Ga je dingen doen waar je heel snel populisme mee krijgt, omdat je zegt van je mag geen vlees meer eten, hè, als klassiek voorbeeld. Ja, dan als je populisme in de hand wil werken, dan moet je daar beginnen. Ja, eens. Wat hij nog ook noemt in dit hoofdstuk is arbeidstijdverkorting. Als we de wereld anders inrichten op deze manier, omdat we kijken naar less is more, dan zie je dat we eigenlijk ook helemaal geen gebrek meer hebben aan menskracht. En dus zouden we het werk en het inkomen veel beter kunnen verdelen door gewoon veel minder te werken. En hij heeft het ergens over de tussen de 20 en 30 uur, wat uiteindelijk ook weer resulteert in minder consumptie. Want nu consumeren we voor een heel groot deel. Omdat we heel veel werken, vinden we dat we recht hebben op meer consumptie. Of omdat we druk zijn en geen tijd hebben om te koken, kopen we allemaal voorverpakte spullen. En dus als je minder werkt, leef je bewuster, consumeer je veel minder. Maar je doet ook nog meer zelf. Hè? Dus je bent meer betrokken met je omgeving. Je kookt zelf. Aan alle fronten helpt dit ook nog eens door je gemoedstoestand te verbeteren. Dus het is alleen maar positief werkt het uit. Denk ik, voordat ik kijk. Laatste hoofdstuk. Everything is connected. Dan trap jij me eens af. Ja, wat in principe als een rode lijn door het boek loopt, is, en ik geloof zelfs dat het eerste hoofdstuk met dat citaat begint, dat is het idee van ja, ik zeg maar even van de natuurvolkeren, ik heb niet op dit moment geen beter woord daarvoor, het begrip animisme. En het eerste hoofdstuk begint met een citaat van Max Horkheimer en Theodor Adorno van de Frankfurter Schule, dus eigenlijk ook marxistische traditie. En het citaat is: het animisme gaf dingen een ziel, het industrialisme maakt zielen tot dingen.
In het Duits zou je zeggen verdinglichung. Dus je maakt overal objecten van en neemt de essentie of de ziel uit de dingen, haal je daaruit. En dat is eigenlijk waar het laatste hoofdstuk over gaat, dat eigenlijk alles verbonden met elkaar is. En dat je eigenlijk respect ten opzichte van alles zou moeten hebben. Zelfs ten opzichte van objecten, omdat je het bijvoorbeeld onttrekt aan iets. Ja, en daar duikt hij wel heel sterk in. Maar dat is Pieper wat we ook hebben gezien, wat we besproken hebben. De man van Kate Raworth, waar het om die zoveel generaties ging. Dus de verhouding tot de natuur en het respect tot de natuur. Dat legt hij eigenlijk in dit laatste hoofdstuk uit. Kun jij nog even zeggen, want dat staat dan in een van de laatste pagina's van decolonisatie van land, mens en ons brein, dat stukje. Want ik heb daar wel, ik heb dat voor mezelf opgeschreven, maar ik heb daar niet exact de Nederlandse vertaling van uiteraard. Weet je wat ik bedoel? Nee, weet ik niet. Even kijken hoor. Dan somt hij op van vrij van omheining naar de commons, bijvoorbeeld. Ik heb het nu vertaald van wat de Engelse versie was. Maar heel veel van hun woorden kon ik niet vertalen. Decommodification of publieke goederen bijvoorbeeld. Nee, zie ik niet. Maar wat hij in principe doet is dat hij enerzijds dat idee van alles is verbonden. En dus wat de natuurvolkeren nog wel hebben. Wat we ook wel eens hebben gezegd in het boeddhisme. Dat je op dieren, dat je heel ander respect hebt voor dieren. En dat je dieren niet doodt. En et cetera, et cetera. Maar het gaat in principe ook ook het delven van alles. Dat je daar heel erg bewust voor bent. Of het omhakken van een boom. Dat je dan weer zorgt dat er weer aangeplant wordt, et cetera. Dus het is meer een soort mentale reflectie ook. Zou ik zeggen dat je respectvol met je omgeving omgaat. Hè? Dus ik zou zeggen, zoals wij vroeger opgegroeid zijn. Dat ik zou zeggen, als je opschept en eten neemt, dat je zoveel neemt wat je eet. Maar dat je niet maar gewoon ongelooflijke hoeveelheden toe je neemt en dan alles naar de hand weer in de vuilnisbak gooit. Dus ik vind, het heeft heel erg met een kwestie van instelling te maken. Of dingen kopen uit een soort affectie of een opwelling. Of jezelf willen belonen voor iets en dan wordt het niet eens gedragen. Gaat het, ja, nee, maar dat is dan is het niet meer modieus, et cetera. Dus ik vind het heeft heel erg te maken met, en dat is het thema waar jij ook heel erg sterk mee bezig bent, naar binnen gaan en jezelf afvragen, ja, waar zijn we nou in, waar zijn we in hemelsnaam mee bezig? Maar waar ben ik ook zelf in hemelsnaam mee bezig? En dat doet hij op allerlei manieren. En dan ga je natuurlijk, hè, connectie met de buurt, en dan kom je weer terug natuurlijk bij gezamenlijk coöperatieve structuren. Lokaal in de regio nadenken over lokale energie. Dat in coöperatie vorm. En nou, dan kom je weer terug bij de commons en de meent en gemeenschappelijke binnentuinen en samen met de buurt en de straat dicht doen en de banken weer buiten zetten, et cetera. Dat is eigenlijk wat je natuurlijk overal ziet. En ik denk wat dat betreft ook wel dat je wel weer bij een soort tipping point zijn. Dat inmiddels het idee, wat hebben we ook al vaker gezegd, dat wat we vroeger primitief noemden, dat dat nou juist niet primitief is. En dat wij, wat wij geciviliseerd vonden over ons eigen westerse systeem, dat daar ook al heel veel mensen, ik weet niet of het al de meerderheid is, vindt dat wel uitermate primitief en zelfdestructief is. Dus ja, ik denk dat dat eigenlijk de grote takeaway is. Dat we ook wel echt naar binnen moeten en ons moeten afvragen van ja, waar ben ik als individu mee bezig en hoe kan ik zelf door mijn eigen gedrag ook een bijdrage leveren? En dan ben je in principe bij jouw thema met je inner development goals. Dankjewel dat je de link hebt gelegd. Als je dit boek, ik denk dat het voor veel mensen, wat we aan het begin hebben gezegd, de ogen opent van wat we hebben geleerd op school, of dat allemaal correct was, wat in onze studies hebben geleerd, of dat allemaal correct was. Je krijgt een ander beeld op de geschiedenis. Over waarom was industrialisatie nodig. En dat hebben we nog steeds, want we moeien ons met bijvoorbeeld, als wij middelen geven aan het zuidelijke halfrond, nog steeds met hoe zij dat zouden moeten gebruiken, om maar wat te noemen. En
En tegelijkertijd hebben we onze eigen zaken niet op orde. Hoe kunnen wij dan een andere les lezen? En dus ik denk dat het een super interessant boek is. Laat je niet tegenhouden van het eerste deel over dat het vrij, zeg maar, als een soort verkondiging wordt opgeschreven. Dit is het en er is geen andere uitweg. Maar lees er doorheen om te ontdekken, oké, wat was de geschiedenis? En dan door te gaan naar deel 2, waardoor je leert, hey, wat is er eigenlijk mogelijk? Wat zijn de kansen als we dus dat kapitalistische idee loslaten? Wat zijn dan de toekomstige mogelijkheden? Wat is de nieuwe horizon? Wat zien we van kansen? Ik denk dat dat super interessant is, ook voor ondernemers. Want dan zie je toch dat we vastzitten in bepaalde denkmanieren, gewoontes, systemen. En daar kunnen we ook uitkomen. Ook als ondernemer kun je daar ook uitkomen. Want de gedachte over altijd maar meer zit bij veel ondernemers ook diep in hun systeem. En daar kunnen we gewoon vanaf komen, dat idee. Dus wat mij betreft een boek aanbevelenswaardig. Snel te lezen, goed te lezen. En dus kijk eens wat je ermee kunt doen. Tom, jij? Nou, ik heb daar niet zo heel veel aan toe te voegen. Oké. Okay. Nou, dan sluit hem af. Dankjewel voor het luisteren. En wat we hopelijk doen is jou informeren en interesseren over boeken die op een andere manier aan het denken zetten over waar we zelf mee bezig zijn. Een spiegel voor, zoals ik net al zei. De volgende keer hebben we weer een heel ander boek. Dan gaan we het hebben over het leven van in tijden van versnelling van Hartmut Rosa. En voor nu, dankjewel voor het luisteren en dankjewel Tom. Dankjewel, Enno.